bereid je voor, bereid je voor. Klaar! Tour managers. Ze zijn onderdeel van een artiest, maar je ziet of hoort ze nauwelijks. Mijn naam is Maarten Egas-Reparras, video- en documentairemaker. En ik ben anderhalf jaar mee geweest met de mannen van Strictly. Dit zijn de tour managers. Er is nog niet zo heel veel aan de hand, maar we lopen nu in principe nog niet achter op schema. Maar we wilden nog graag eventjes een soundcheck doen en dat gaan we ook nog wel doen. Alleen het is nu een beetje korter, dus ik wil eventjes de setlist hebben. Dat ik precies kan zien hoeveel nummers er gespeeld worden. En eigenlijk nu al alles klaarzetten, zodat Akwasi straks wat meer tijd heeft voor zichzelf. Hij heeft nu net een interview gehad en hij moest een shoot doen. En eigenlijk moet er nog een interview worden gedaan. Dus het is een beetje veel op één dag gepland, maar we gaan het regelen. Hoi. Hoi. Goed joh. Ja, lekker. Kun je me helpen aan tape toevallig? Wat voor een tape? Die zwarte. Wil je hem geplakt hebben? Plakken? Ja? Oh ja. Ik denk dat een tourmanager verantwoordelijkheidsgevoel moet uitdragen. Je werkt samen met een tourmanager. Er is geen hiërarchie. Er is zeker geen hiërarchie. Een tourmanager heeft een hele belangrijke taak om ervoor te zorgen dat de artiest van A naar B, naar C, naar D en weer terug naar weet ik veel waar komt. Dus je moet secuur zijn, je moet, je moet punctueel zijn, ook qua tijd, qua afspraken. Je moet er natuurlijk altijd eerder zijn dan de artiest zelf, want artiesten kunnen soms net als baby's zijn, dat is gewoon zo, kinderen. Een tourmanager is altijd een vangnet voor de artiest. Maar ook de verantwoordelijke, een visitekaartje voor de artiest overal waar je gaat. Ik denk dat je het zo het beste omschrijft. Een tourmanager is de visitekaartje voor de artiest waar je ook naartoe gaat. En als het goed gaat of minder gaat, moet je daar altijd staan en optreden. Hey, kort applaus. Kom erin, ouwe. Ik ben in de rauw, op mijn oude equitatie. Een nieuwe eet, maar ik ben nog steeds kwaad. Hey, nou is het er. Ik kan het praten, is het deze roze in je maat. Niet je matje, niet je praten, ook niet zitten voor velen zijn trek. Afval, pak ik mee, kiko. Klas, pak typo. Hoe moet je ons verder, want die hele goede rapper onderscheiden, onderscheiden. Moet je onder rap, ben ik zo doorrijden. Ik wil 1, 10 tijden, voel me zo veel zijn. Worst case scenario, wat doe je? Ik zorg er in ieder geval voor dat degene die iets heeft gegooid, de artiest wil verwonden, whatever, dat diegene wordt gepakt, dat die eruit wordt gehaald. En dan hangt het vanaf wat het is. Een ijsblokje kan heel vervelend zijn. En als die op je tand komt, want wel het is gebeurd bij een artiest, dan wordt er gestopt, direct. En diegene die degene die het heeft gedaan, die wordt apart genomen of die wordt eruit gezet. In ieder geval, ik wil wel weten wie het is. Ik dacht, het is handig als ik even een kaars gezicht zie. Ja. Ik heb het geboekt. Fijn, wat is dan bedankt. De, ja, dan kom ik even naar u toe. Ja, ja, top. Oké, okay, bedankt. Succes, ja, dank u. Shit. Beethoven shit.
De tourmanager heeft soms de rol van een manager. Echte manager die de belangen behartigt voor de artiest, want dat is ook een visitekaartje. Maar soms ook een rol van een coach. En soms ook een rol van een adviseur. Sommige dingen hou je niet tegen. Sommige dingen moet je niet tegen willen houden. Als je een artiest hebt die populair is en die elke week uitgaat, die elke week boekingen heeft, dan is het normaal dat je een gezonde relatie opbouwt met je artiest. Er zijn tourmanagers geweest die bij de artiest over de vloer kwamen binnen no time. Die aan het barbecuen zijn bij de artiest thuis. Daar zet ik mijn vraagtekens bij. Wij willen dat niet. En je bouwt zeker een band op, maar een vriendschap is... Kijk, je hebt verschillende soorten banden. En een vriendschap is dan ook weer een bepaalde soort band waarbij je met elkaar naar een film gaat. Wij gaan niet met elkaar naar een film. Laat dat duidelijk zijn. Chille gasten, maar volgens mij hoeven we niet per se met elkaar naar een film. Want het is nog steeds werk, weet je. Tuurlijk, je kan een keer met z'n allen eten. Maar naar een film gaan is iets anders. Maar je bouwt zeker een band op. Het is een super fijne band. Want nogmaals, het is organisch. Niets is geforceerd. Dus je begrijpt elkaar. Dus hoef je elkaar alleen maar even aan te kijken van oké, klaar, dat hebben ze. Dat is duidelijk. Weet je? En ik denk dat het ook zo moet zijn. Want dat is, vind ik heel mooi aan Strictly, dat ze ook gewoon zakelijk zijn. Tuurlijk, het is vriendschappelijk, het is normaal, het is menselijk. Maar je bent ook zakelijk. Je moet ook zeggen van oké, ik adviseer je om dit te doen. En volg het gewoon op, klaar. Ik wil niet zeggen dat het niet goed is om geen vrienden te worden met je artiest. Dat wil ik niet zeggen, iedereen is anders. Maar de ervaring leert wel dat je op een gegeven moment zaken en privé heel moeilijk kan scheiden. En dat moet je voor zijn. Ik denk dat het zeker goed is dat je in het beginstadium een vriend, een familielid of zo, wie dan ook hebt, die je begeleidt. Onderweg naar waar je wilt, de top, middenmoot, wat je wilt. Maar je moet ook wel bedenken dat alles vergankelijk is. Ook ik maak fouten. Ik was ook heel close met de artiest. Maar op werkbasis ging het niet meer zoals wij het beide wilden. Zijn we uit elkaar gegaan. Scheid je niet van werk, maar ook van je vriendschap. Dat is zo ontstaan. En dat blijft niet zo intact. Ja, dat zou ik wel afraden. Zeker. Onderhand wel. Op het moment dat je echt heel veel op elkaar slip zit, is het heel fijn. Maar het vervaagt gewoon, snap je? Je wordt gewoon na een tijdje, word je gewoon... het is gewoon privé en zakelijk gescheiden houden is heel moeilijk. Of je moet het echt doen met een artiest of met een vriend die ook al bijvoorbeeld DJ is of artiest is, weet je wel. Die echt wel heel bekend is in het vakgebied. Maar ja, het zorgt gewoon voor frictie in je vrije tijd of er bestaat geen vrije tijd meer. Op het moment dat je vrienden bent en je weet dat een artiest bijvoorbeeld iets minder erg vindt, dan kan je verslappen in je werk. Ik heb even geen handdoek bij de hand. Kom straks wel, vindt u niet zo erg. Ik moet nog even drinken halen, maar ga maar eerst even beginnen. Nou, dat is wel een oké zaal. We zijn er al 5 keer geweest. Er hoeft eventjes geen beveiliging van de locatie aanwezig te zijn. Ik weet toch wel dat het goed zit. En mijn artiest weet toch wel van, hè? Je gaat verslappen in je werk. Je kan gaan verslappen in je werk. En dat wil je niet. Wij willen dat in ieder geval niet. Dus spreek gewoon een periode af. En daarna ga je reflecteren, ga je kijken van oké, werkte dit na 6 maanden? Is dit goed? Werkte dit na 1 jaar? Ben ik hier tevreden over? Wat kunnen we beter doen? En waar kunnen we elkaar nog sterker maken? En ik denk dat dat soort factoren wel heel erg belangrijk zijn binnen een samenwerking. Want dan kun je ook een beetje kenbaar maken naar elkaar toe of het een vruchtbare samenwerking is. En je wil die vruchten afwerpen, toch? Je weet ook heel veel van elkaar. Op een gegeven moment ga je privé dingen ga je delen met elkaar. De artiest moet wel nog steeds altijd het gevoel hebben van mijn geheimen zijn veilig bij hem of haar. Als je te persoonlijk wordt met elkaar en er ontstaat bijvoorbeeld een keer een wrijving, dan kan er in 1 keer twijfel ontstaan. En dat moet niet. Mijn privéleven is structuur. Mijn vrouw had ook erg van structuur. De kinderen krijgen ook structuur mee. Ze zijn nog wel jong, maar ze krijgen structuur mee. En verder ook heel veel lol. Ik denk dat het ook wel voorop staat. Ik ben geen strenge vader. Ik ben aanwezig. En we hebben heel veel lol. Maar de grenzen zijn duidelijk. En daarin kunnen zij zich wel vinden, denk ik. Ik heb een prettig gezin, 2 meisjes,
en mevrouw. Dat gaat allemaal goed. Ik heb heel veel aan ze. Het zijn hele drukke periodes altijd. Eigenlijk een beetje aan het eind van het jaar, in het midden van het jaar. De zomer ja, ben ik weg. 6 weken op en aan. Dat begrijpen ze gelukkig thuis. En dat wordt ook geaccepteerd. Het is niet altijd makkelijk te combineren, strictly, en mijn privéleven. Maar ik denk dat mijn vrouw me heel veel ruimte geeft ook. Om het toch wel tot succes te kunnen worden. Daar ben ik ook heel dankbaar voor. En ik denk dat we wel met de neus dezelfde kant op staan. Veel dingen. We zijn niet altijd met elkaar eens. Zij komt van Venus, ik kom van Mars. Je weet hoe het gaat. En ik vind andere dingen belangrijker dan dat zij dat vindt en andersom ook. Maar we zorgen wel voor dat we allebei gelukkig zijn. Dat is wel belangrijk ook. Ik probeer er altijd zoveel mogelijk te zijn. We proberen zoveel mogelijk te doen. Kijk, we zijn allemaal druk. Mijn vrouw is wedding planner. Ze heeft haar eigen bedrijf. Zij is ook heel erg druk. Maar ik probeer gewoon zoveel mogelijk te doen met het gezin. En de kids zien ook wel waar je het allemaal voor doet. Af en toe kan je ze een keertje meenemen naar een optreden van Dave. En dat vinden ze nou helemaal geweldig. Als de situatie het toelaat natuurlijk. En als ik niet zelf aan het werk ben? Ik heb nu weer een baby. Dus bepaalde dingen krijg ik niet mee. Ik ben niet zo vaak met de kleintjes als zij dat is. Dat zijn wel beginperiode stukjes dat je mist. Maar wel wat meekrijgt natuurlijk. Maar je mist ze wel, je kan ze niet. Je mist gewoon een heleboel. Omdat zij er gewoon bovenop zit. Dat is wel... dat mis je. Qua feestjes... mooi. Dat denk ik niet echt, want ik sta gewoon. Aan 3 uur slaap heb ik vaak genoeg, dan kan ik wel weer door. Bij de feestdagen werk ik ook gewoon. Ja. En dat weet ze ook. En dat accepteert ze. En ik ben er zoveel ik kan. Het is goed te combineren. Waarom is het goed te combineren? Omdat ik veel avonden en nachten werk. Tuurlijk, je mist heel veel verjaardagen. Je mist wel wat familiedingen. De familiedingen van de kinderen. Mevrouw, die mis ik niet. Daar gaat geen boeking boven. Maar andere dingetjes mis ik wel. Daar heb ik vrede mee. Voor de rest is het goed te combineren. Ik betrek ze er zoveel mogelijk bij. Waar ik kan. En ja, de rest, dat hoort erbij. It's part of the job. Iedereen doet wel eens iets wat minder is of wat je niet leuk vindt. Maar het zal, ja, dat is voor mij dat ik veel weg ben. Dat hoort erbij als zelfstandig ondernemer. En natuurlijk moet je er ook zijn. Op bepaalde momenten. En zorg dat ik er ben. Maar het bedrijf moet ook runnend blijven. Ik ben nog niet in de fase dat ik zeg van dat soort momenten kan ik gewoon aan voorbij laten gaan en ik ben gewoon lekker thuis. Zo vind ik dat nog niet. Ik hoop over 5 jaar dat ik dat wel kan zeggen. Weet je, schat, ik blijf gewoon lekker. Met kerst blijf ik gewoon lekker thuis. Maar dat is een keus. Zijn er grenzen? We gaan geen illegale dingen doen. Dat doen we niet. We hebben een gewoon net bedrijf. Goed lopend bedrijf. En we gaan dat voor niets op het spel zetten. Ik wist ook natuurlijk dat je koffie op de maken was. Ja, ik wist dat. Je wist dat die kwam, hè? Ja. Ja. We hebben een espresso hier. Jan Fies is een boekingsbureau uit Den Bosch. Ze zijn echt al decennia lang. Doen zij boekingen voor meerdere artiesten. Op het moment veel 80's, veel 90's. Ook wat actuele muziekgenres doen ze. Ze doen echt heel veel. En ik ben bij hun terechtgekomen via Dave. Zij zijn het boekingsbureau van Dave, van Donny, onder andere. Van Rochelle ook. En via de familie Roefing ben ik met hun in contact gekomen. Zijn wij met hun in contact gekomen. En daar werken wij nu al, sinds wij met Dave werken wij met hun samen. En niet alleen bij de broertjes Roefing, ook bij andere artiesten. Ik had gisteren een mailtje gestuurd in verband met toeschema voor Dave Roefing. En ik was benieuwd of dat die al opgepakt door iemand is, want ik ben daar nu mee bezig, ook met de tourmanager om naar te kijken.
Als je een artiest wil boeken, dan gaat het doorgaans via een boekingsbureau. Dus je belt het boekingsbureau van de artiest wie je op dat moment wil hebben. Je vraagt naar de datum, naar de prijs. Er is een rider, dat is gewoon het eisenpakket van de artiest. Alles wordt besproken. Op een gegeven moment, als dat zeker is of het is een optie, dan komt het in de agenda van de artiest. En de agenda is toegankelijk voor ons, voor de artiest, management en boekingsbureau. Dus iedereen kan in de agenda. En dan kan je zien waar de boeking is, wat het is, hoe laat het is, bijzonderheden. Vanaf dat moment gaan wij aan het werk. Het tourmanagement gaat op dat moment aan het werk. Maar daarvoor gaat het boekingsbureau aan het werk. Amsterdam is geen optie. Donderdag. Nee. Rotterdam wel. Half drie. Prima tijd, toch? Ja. Genoeg tijd om te eten, genoeg tijd om te slapen. Uiteindelijk zijn wij verantwoordelijk voor de veiligheid. En de veiligheid is niet alleen op locatie, maar ook onderweg. Je moet gewoon goed kunnen rijden, je moet veilig kunnen rijden. En als dat dan betekent dat je te laat zou komen, of je gaat het net redden en je moet gewoon 180, 200 over de snelweg, dat kan je niet doen. Dus dan maak je samen de beslissing om het wel of niet te doen. En soms ga je ook in overleg met de artiest en soms niet. Maar moet ik hem bellen? Nee, je hoeft hem niet te bellen. Ik wil nu van jou weten. Kijk, zijn evenement, 7 juli. Maar dan gaan we dat doen, toch? Dat is toch meer geld voor Dave? Ja, maar dan vlieg je vanaf Eindhoven. Want het evenement is in Eindhoven. Oh! Dat is eigenlijk de vraag. We kunnen die boeken... Oh, nee. Oh, ik dacht in plaats van. Nee, dat niet. Dus dat niet. Is eigenlijk, ga je een boeking doen voordat je vanuit Eindhoven Nee, dat gaat hem niet worden, want de dag ervoor heeft hij volgens mij ook niet. Ja, de dag ervoor heb je tot een uur of 11. Oh, nee hoor, nee. Even kijken, tot 11:30. Nee, ja, Dave heeft denk ik een feestje, Paul, weet ik niet. Ik weet niet waar dat is. Weet ik ook niet waar het is, maar waarschijnlijk een privéfeest. Iets van hem zelf. Ik denk het, ja. Nee, dat wordt dus maar... Dus het idee zou zijn dat we dan in Eindhoven een boeking doen. Ja. 777 Festival, geen idee. En dan moeten we rond 3 uur een boeking doen en dan daarna gelijk naar het vliegveld. Nee, dat gaan we niet doen. Ik zie het al gebeuren. Nee? Afwijzen? Nee. Ja. Ik vind het ook te gevaarlijk, hoor. Ja. Tegen wat voor problemen wij aanlopen met boekingen bij Jan Vis? Het is dan voornamelijk boeking in het buitenland. En het zijn problemen, of je ze problemen mag noemen. Je kan ze de luxe problemen noemen. Of je zit voorin in het vliegtuig, of je zit de nooduitgang. Je probeert dat altijd, je geeft het altijd door, maar het kan niet altijd. Nee, dat is niet echt het probleem van het boekingsbureau. Maar ja, het zijn wel de eerste personen die dat dan te horen krijgen. Dus dat is een probleem. Wat ook een probleem is, de vluchten bijvoorbeeld vanuit Portugal naar Griekenland gaan er heel weinig vluchten. Nooit schappelijke tijden, tot nu toe, meegemaakt. Dus dan moet je dus een vlucht gaan boeken met een overstap bijvoorbeeld. Nou, dat is vervelend. Dat is, de eerste week is dat te doen, maar na 5-6 weken is dat niet leuk meer om te doen. Dus vluchten naar een Griekenland bijvoorbeeld zijn heel moeilijk om te boeken. Omdat de vluchten 1 lang zijn en 2, er gaan niet altijd vluchten vanuit de locatie waar je op dat moment dan al bent. Dus als je op maandag moet optreden in Griekenland, maar op zondag in Portugal moet zijn, dan heb je dus een aansluitingsprobleem. Dus dat is een uitdaging, laat me het zo noemen. Het is niet echt een probleem, het is een uitdaging. We hebben het keurmerk opgezet, samen met Keurmerk Nederland. Sinds Strictly in het leven is geroepen eigenlijk, zijn er meerdere tourmanagers opgestaan en zeggen dat zij tourmanagers doen en dat ze ook hetzelfde doen wat wij doen. Dat is niet zo. Het keurmerk gaat wel onderscheid leveren tussen de tourmanagers en ons. We hebben een half jaar samen met Keurmerk Nederland gewerkt aan een eigen keurmerk als het gaat om het vak tourmanagement. Waarom? Het was er niet. En Colin, ik en al onze collega's binnen Strictly, die zien
en zagen gewoon de kwaliteit bij bepaalde tourmanagers, bepaalde muziekgenres naar beneden zakken. Vandaag op deze historische dag reiken we het allereerste keurmerk tourmanagement uit. In een ongelooflijk gehaaste branche wat tourmanagement heet, hebben Colin en Lorenzo het initiatief genomen om samen met Keurmerk Nederland het tourmanagement keurmerk op te bouwen. We zijn daar een heel jaar lang mee bezig geweest, enorm druk mee geweest, en dat je dat in deze branche als allereerste bedrijf voor elkaar krijgt, verdient mijn grootste complimenten. Daarom ga ik over tot de uitreiking van het allereerste keurmerk tourmanagement aan dit prachtige bedrijf. En ik stel voor om daarop vandaag het glas te heffen. Van harte gefeliciteerd aan Lorenzo. Van harte gefeliciteerd aan jullie. Van harte gefeliciteerd. Het idee, mijn vrouw is daarmee gekomen. En die zei van, waarom onderscheid jij je niet door een keurmerk? Toen zijn we gaan nadenken, zijn we informatie gaan inwinnen. We hadden een stagiair op kantoor, die heeft ook alle informatie ingewonnen. En op een gegeven moment hadden we zoveel informatie dat we zeiden van, nou, dit is wel haalbaar. Ja, dit keurmerk een hele sterke stap is geweest. En zo maak je echt onderscheid. Kijk, als je kwaliteit wilt bieden, moet je ook je kwaliteit waarborgen. En dit is onze manier om onze kwaliteit te waarborgen. Het vak tourmanager is een heel mooi vak. Het is een heel divers vak. Maar het is ook een heel serieus vak. Door dit tourmanagement keurmerk op te zetten, laten wij zien van, we zijn heel serieus met ons werk bezig. Als je het keurmerk krijgt, en dat kan je gewoon krijgen als je een tourmanager bent, zelfstandig of als organisatie, dan word je gekeurd. Het is een vrij strenge keuring. Er gaan een aantal weken overheen. Maar je werkt wel volgens de normen die het keurmerk van je vraagt. Hierna gaat het. Zijn ze. Only work with the best. Boxing influencers. Nou, ik weet dat Dave al heel lang. Dave is gewoon fan van de sport. Net als wat ik dat ben. Ik train vanaf 2007 bij Mike's Gym. Hij wat korter. En hij wilde al, eigenlijk al heel lang kriebelden het. We hebben het ook al een hele lange tijd over. Wat nou als jij zou boksen? En dan gaan we wat mensen uit de scene noemen. En er is ook wel eens echt gezegd van, oh goed, ik wil die en die. En dan is er contact gelegd. Maar dan wilde diegene niet. En uiteindelijk is het dit. Deze zomer is het besloten om dat te gaan doen. Dus hij is heel erg hard aan het trainen. En wij maken alles mee. Dus wij hebben het erover. Ik zie hem op de sportschool. Ik zie hem in de auto. We hebben het er in de auto over wat er in de sportschool dan weer is gebeurd. Bam! Bam! Hey, netjes. Bam! Hey, netjes. Hoe draai je dat? Goed kijken. Bam! Bam! Netjes. Bam! Lekker, dat zijn ze. Yes. De meeste mensen onderschatten Dave. Dave kan echt een klapje uitdelen. Omdat hij wat langer is en wat slanker is, denken mensen meestal van, dat kunnen we wel hebben. Nou, ik het niet. Voorheen trainen we af en toe samen, nu niet. Hij is nu gewoon lekker met zijn trainers bezig, professioneel. Dat is goed. En je hebt het gezien, hè? De stare down. We zijn geweest. We waren met 10 man van Strictly. Mooie entree gehad. En we waren er voor hem. We waren er voor hem. En dat geeft hem natuurlijk ook een hoop energie. Het was eigenlijk als een grap begonnen. Ik vertelde Earl, die heb je ontmoet, de promotor, die is een vriend van mij. Die zei ik van, nou, het zou wel grappig zijn, hè, als we met een mannetje of 6 aankwamen. En 2 dagen later zei ik tegen Dave als grap, ik zei nog tegen Earl van, nou, het zou wel leuk zijn. En toen viel het stil in de auto. En toen zei hij, dit gaan we doen. En toen wilde eigenlijk, het hele team wilde wel meewerken. Alleen niet iedereen kon. Uiteindelijk zijn we toch met z'n 10 aangekomen. Hij had al shirts, hij heeft sponsoren. Nou, die had hij allemaal op tijd af. Dus toen hebben we het hele plan, Colin en ik hebben een soort van plan uitgewerkt voor hem.
Dat is geen boeking. Dat is vriendschap. Dat is loyaliteit. Het hebben we af en toe gebeurd, dat wel eens. In de leuke tijden, ook in de mindere tijden. Zijn oma is overleden. En heel veel verdriet natuurlijk. En hij belde en hij zegt van... Ik wil iemand gewoon hebben. Er moet gewoon een portier bij, want er komt pers. Ook al willen we het niet, er komt gewoon pers. Nou ja, in plaats van één man heb ik dan twee man... van Strictly bij de deur neergezet. Ja, dat is gewoon... dat doe je. Daar hoef je geen... daar hoef ik geen geld voor te hebben. Dat doe je gewoon voor elkaar. En dat zijn de mindere tijden. En dit zijn de leuke tijden. Gisteravond. Kijk even of het warm genoeg is. I love you, man. Ja, dat is top. Thanks, man. Hey, shit. Nee, meen je dit? Ja, shit. Ja, gewoon een beetje chill voor je lijst. Ik ben benieuwd wie van deze vechters vanavond nog zo eten in de kleedkamer gaat. Het is gewoon Michelin pik. Kijk even, je pak je shoe erbij. Ongelooflijk. Is het warm genoeg? Goh. Ik kan het ook doen. Ben je heel dankbaar. Ja. Yes, jongens. Ja, daarom moet je rijden. Ja, zonder spanning. En ik mag alleen met de bus mee terug de stad in als ik gewonnen heb. Dus je moet echt winnen. Ja, ik moet er winnen, anders ik alleen thuis vanavond. Ja? Ik dacht dat het een half uur zou duren. Nou, het duurde echt 3 minuten. Hoe zie ik de toekomst met Dave? Rooskleurig. Het gaat goed. Zijn carrière gaat goed. Onze zaak gaat goed. We gunnen elkaar het beste. En we zijn bezig. We blijven bezig. Dus ik zie wel gewoon een goede toekomst. We zijn nu langer dan 4,5 jaar verder. Het vijfde jaar zit er al bijna aan te komen. Het gaat goed. Hier zo, bij die eerste letters. Gewoon een heel rondje maken hier. Zet hem hier op. Je toch? Of moet je even komen? Ja, doe maar nu. Zeg maar de laatste. Helemaal rondom. Als Donnie nog wil komen, moet hij ook nu komen. Het laatste. Voor de rest wil ik gewoon even mijn focussen gaan. Ja. Even een rondje. Niet de gekstraat, maar dat hij even stevig zit. Ja, ja. Is dit simpel? Nee, jongen. Ben je nou? Ja, het enige wat hij deed, dit. Nee, die Eskimo, Maai van achter, dat zie je gewoon aankomen. Ja, zie je? En af en toe zat hij erop, maar niet zodanig goed dat hij KO ging. Ja? Ga het maar door. Raak je hem met links? Nog een linkse wil ik dan zien. Doorstap. Juist. Als hij raak is, boom. Als hij hem gewoon lekker netjes terugkopt, dan hebben we een puntje en dan stappen we weg. Tijd nu! Kom maar. Kom maar. All the best, yeah? Good Thanks. Luck. Before you know it, it'll be over. Good luck, yeah? Thank you. This is your avond, Davey. How voelt je lijf? Goed? Sterk? Bang? Nee. Gewoon knallen. Knallen. Je bent aan jezelf verplicht, hè? Het is echt een heel lekker gevoel, hè? Niemand gaat van je winnen. Niemand gaat dit van je afpakken, Davey. Niemand. Even schrikken die eerste minuut is kut, doe er één. Als hij erop loopt, is het al klaar.
blijven jabben, niet gaan jagen, blijven jabben, blijven jabben. Boom. En de ring, ladies and gentlemen, iemand gaat sparen. Ja, juist even, juist even. Dit is een wereldje van je zin. Blijf weg, Gerij! Nee, je geeft het niet weg! Juist! Jij bent het! Hoor je me? Hoes. Niks ga je weggeven! Hoes. Niks! Nee, zeg die muur! Zeg die muur! Nu! Bereid je voor! Bereid je voor! Klaar! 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 Hoes! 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 Dit is mijn tourmanager. Naast mij staat een man van 2,7 meter. En dat je daarna doorgaat en dat je dat tot 11 uur. Nee man, dat vind ik echt van jammer. Stel op het podium via het terecht worden. Dat is voor mij geen probleem als iemand het maar regelt. Het gaat als een geoliede machine. En nu zie je dus echt een chemie. Dat vind ik leuk om te zien.